Ja, lieve mensen, welkom weer allemaal aan boord van de Asmara. De winter is weer nagenoeg voorbij, de lente ligt in het verschiet, het weer begint langzaam wat te verbeteren en op te warmen. Dus het wordt hoog tijd om jullie weer eens te gaan informeren over de komende reis van deze zomer. Nou, in eerste instantie is de bedoeling om langs de zuidoostkust van Zweden weer omhoog te kruipen richting Stockholm. En dat doe ik niet zonder reden. Dat is namelijk dat ik een bootvriend van mij en ook een vlogger die met zijn boot, de motorboot de Henrique, het Goethekanaal gedaan heeft. Jullie weten dat ik dat afgelopen jaar gedaan heb. En hij is nu van plan en heeft een groep van 10 boten bij elkaar gesprokkeld met informatie om nog weer een keer die mooie trip in die hoek te gaan maken. Nou, dat gaat hij met 10 boten doen in een soort flotilje. Hij zal geen flotiljeleider zijn, maar hij heeft gezegd, oké, als jullie vragen hebben of dingen, hij heeft daar wat avonden belegd en mensen die geïnteresseerd waren, die konden van hem alle informatie krijgen. Ieder vaart op zijn eigen plan en zal dus volledig onder eigen verantwoording varen. Nou, dat leek mij leuk om daar ook een stukje aan bij te dragen. Ik heb natuurlijk veel al jarenlang op Scandinavië gevaren. Dus ik heb wat contact met Arie gezocht en gezegd van nou, dat lijkt me wel leuk om dat mee te gaan. Ik ga niet zo hoog als jullie. Hij gaat tot aan de Finse zuidwestkust. Zo hoog wil ik dit jaar niet gaan. Maar ik vaar wel langs die zuidoostkust van Zweden. Dus het lijkt me ook weer een mooi vaargebied. En ik heb hem gezegd, oké, hij heeft nog 1 meeting met de 10 booteigenaren te gaan. Ik zeg, nou, geef die mensen een A4'tje van mij om te vertellen wie ik ben. Ik ben ook in de area en laat ik maar als een soort bezemwagen fungeren. Ze kunnen voor raad en daad altijd bij me terecht. En als iemand pech heeft of het niet meer weet, dan kunnen ze ook contact met me zoeken. En dan zal ik ook proberen daar waar ik kan om te assisteren. Tot zover over de reis. Uiteraard worden jullie daarvan op de hoogte gehouden als dat eenmaal aangevangen gaat worden. Ik ga daags na 2 april, na Pasen moet ik zeggen, 2 april ga ik weer vertrekken. De winter heeft natuurlijk ook de nodige klussen gebracht die ik tot een goed gevolg heb afgewerkt. En een van de belangrijkste klussen was eigenlijk wel om van de lichtgroep 3 gelbatterijen van 200 ampère-uur elk, dus 600 ampère-uur totaal, te vervangen door lithiumbatterijen, ijzerfosfaatbatterijen L-Life PO4 van 2 stuks van 300 ampère-uur. Dus mijn capaciteit blijft hetzelfde op 600 ampère-uur. Ook daarvan heb ik wat meer detail op mijn website gezet over het hoe en waar en wanneer en waarom. Want het vervangen van AGM of gel batterijen door lithium vereist wel de nodige aandacht en je goed in te lezen in het protocol van laden van lithiumaccu's. Want dat is toch wel iets anders als de standaard AGM of gel. Nou, dat gezegd hebbende zou ik zeggen, geniet even van dit eerste stukje vanuit de haven in Sassenheim. En dan gaan we verder nog weer kijken hoe het verder verloopt dit jaar. En de buitenkant van jachthaven Jonkman in Sassenheim, waar ik met de Asmara afgemeerd lig. Dit is een test voor mijn eerste nieuwe camera, althans voor mijn vervangende camera moet ik zeggen, met een windmicrofoon erop. Er staat nu windkracht 4, dus ik hoop dat het allemaal goed te verstaan is. Nou, hier staat mijn voituur en hier ligt de Asmara in het ijs. Weliswaar geen ijs om te schaatsen, maar misschien komt dat nog, wie weet. Het kleine bootje ligt te rusten op zijn kont met een dekzeiltje eroverheen.
Mijn fiets staat hier. Dus ach, zo zijn we bezig om langzaamaan de winter door te komen. En ja, dat moet wel gaan lukken volgens mij. Het is winter, 19 januari. En we hebben een grote pan lekkere erwtensoep gemaakt. Nou, die komt wel op. En die hoort dus natuurlijk bij dit jaargetijde. Dus, we gaan eens even buiten kijken hoe het eruit ziet. Er ligt ijs. Het is een prachtige zonnige dag. Dan gaan we even kijken. Het is inmiddels 28 januari. Op een zondag. Het is een zonovergoten dag. We krijgen een paar dagen een prachtig hoge drukgebied over ons heen. Dus ik dacht, ach, dit is de kans, weinig wind, om maar eens even mijn drone te gaan updaten met nieuwe firmware. Even een testvluchtje maken. Dus op dit moment vliegen we de haven in van Jonkman in Sassenheim. Hierbij wat foto's van de oude en nieuwe batterijen. En zoals al gezegd heb ik daar wat meer informatie op staan op mijn website asmara.cc. En over het vervangen van die batterijen en de laadstromen die daarbij toegepast gaan worden. De nieuwe batterijen, de twee batterijen van 300 ampère per stuk, die hebben elk een ingebouwde Battery Management System. En dat doet zoveel dat extremen, zoals een te lage spanning of een te hoge spanning, dan schakelt de Battery Management Systeem je volledige batterijen uit. Daar wil je niet aan toekomen, want dat betekent dat je hele boordsysteem uitvalt. Dus voor die tijd moet de zaak al veilig zijn. Door het middel van opnieuw laden via de generator. Of in ieder geval voorkomen dat de spanning te hoog wordt, bijvoorbeeld door de dynamo. En passant had ik ook nog een broodbakmachine. En na het bakken van een broodje ging dat ogenschijnlijk goed. Toen ik nog een broodje wilde bakken om even uit te testen welke vorm nou het lekkerste was, hoor ik alleen maar gezoem uit dat ding komen en gebeurde er niks meer. Dus ik heb er dan ook nog maar een stukje film van gemaakt. Gooi de broodbakmachine niet meteen weg, want 9 van de 10 keer is het het snaartje wat het na een aantal jaren begeeft. Die van mij die zat gewoon om het asje heen gedraaid, helemaal als verpulverd snaartje. Nou, het is even een klusje om zo'n ding uit elkaar te halen, maar op internet zijn er genoeg filmpjes te vinden in welke volgorde en hoe je dat moet doen. Dus ik heb dat ook nog even laten zien hier. Leek me wel leuk.
ik een broodje bakken, hoor ik alleen maar het gezoem van de motor en geen kneedhaak die in de ronde draait. Dus broodmachine gesloopt. En wat denk je? Kijk, dit is de restant van de veesnaar. Was een tandwiel met een tandwielsnaar. Nou, op internet te verkrijgen. Voor een tientje komt er weer een nieuwe snaar aan. Kunnen we weer bakken. Nou, deze die kwam er vanaf. En vandaag hebben we zojuist de nieuwe binnengekregen. En zoals je kan zien is dit een tandheugeltje. Nou, die gaan we eerst hier omheen leggen. Misschien van deze kant af en dan eromheen draaien. Dat lijkt me beter. Kijk, dat gaat beter. Voilà. En hij zit er omheen. Nou. Dat is de replacement van de tandheugelsnaar. Nou gaat hij dus weer hier op. En dan gaan we hem weer helemaal in elkaar schroeven. Nou, ik heb hier al een aantal schroeven weer erin gezet. En de laatste ga ik nu vastdraaien. Dat is hier nog eentje. Dan zit het hele frame weer op de plastic bodem van de bakmachine vast. En daarna gaan we weer kijken of we het frame, of we de machine weer helemaal goed in elkaar krijgen. Dus het is dan moet dan de laatste zijn volgens mij. Die nog even vastzetten. En dan moet het in ieder geval weer goed zijn. Nou, tot zover. Dan gaan we nog even kijken dat als ik de bakplaten nu opzet, of dat ook inderdaad goed gaat. Voilà, dat gaat goed. En nou, dat lijkt allemaal goed. Dus we gaan er maar vanuit dat het goed staat. Hij weer netjes helemaal in elkaar geschroefd op het aanrecht. We hebben het beugeltje er weer in gezet voor het kneedbeugeltje. En nu gaan we hem aanzetten. Even kijken, dat doen we hier ergens. Op start drukken. Kijk. Kijk. En het beugeltje werkt weer. Dus we kunnen weer brood maken. Joepie! Ja, en ofschoon ik elke winter probeer mijn budget wat op te krikken, toch om wat meer geld te hebben om te varen. En dat zeker in deze tijden van diesel die toch aanmerkelijk duurder is geworden. Heb ik, zoals elke winter, probeer ik dan werk te zoeken. Het is me vorige winter niet gelukt en deze winter dreigde het me ook weer niet te lukken, want ik kon nergens aan de slag. Uiteindelijk word ik eind februari gebeld door een uitzendbureau 65+. En die hadden wat voor me. Ik stond al ingeschreven vanaf oktober, maar goed. Bijrijder op een vrachtwagen. Nou, ik dacht van, nou ja, maar luister, als het kan, dan kan het. Dus ik heb een intakegesprek gedaan in Edam bij die transportonderneming, die logistieke onderneming. En wat denk je, wat moest ik gaan doen? Ik moest met een vrachtwagen mee het hele land door. En er was een timmerfabriek in Katwijk. En in Katwijk worden grafkisten getimmerd. Jawel, je hoort het goed. Grafkisten worden daar getimmerd. En die worden gestapeld op een soort trolley van 6 hoog. En zo gaan die als een rij de vrachtwagen in. De vrachtwagen kan 12 rijen bevatten. Dus 12 maal 6 is zo'n 72 kisten per keer. Nou, en dat dat zwaar kan zijn, fysiek, dat mag duidelijk zijn. Uiteindelijk ben ik ingeroosterd voor 12 dagen in de maand maart. En dit filmpje makend heb ik nog 1 donderdag werken te gaan. Dan ben ik er ook weer klaar mee. Dus daar wat beelden van.
leek me leuk om even mee te geven. Dat is dus om het opkrikken van mijn budget. En vanmiddag 3 uur, we zijn het hele land door geweest. Naar Koevoorde, naar Meppel, naar Bijlen en uiteindelijk naar Apeldoorn. En de wagen is weer leeg, die was helemaal vol. En die gaan we nu weer laden en morgenochtend weer rijden. Toen nog wat kistjes geladen worden. Ja, het zijn lange dagen die je maakt daarmee. Buiten het feit dat het in- en uitladen van al die kisten behoorlijk zwaar is. Sta ik om 4 uur op, zit ik om 4:30 in de auto, ben ik om 4:15 op het parkeerterrein waar de auto al geladen staat. De vorige avond geladen, door een andere ploeg. En gaan we rijden het land in. Naar de regio, bijvoorbeeld in de Achterhoek of in Brabant of in Groningen of waar dan ook. En gaan daar in de regio alle begrafeniskisten bij begrafenisondernemers afleveren. Naar binnen, naar buiten uit de vrachtwagen laden, naar binnen rijden, kisten in de stellingen zetten. Dus behoorlijk pittig fysiek werk. Uiteindelijk, aan het einde van de dag rijden we, als we gelost zijn, rijden we weer terug naar Katwijk. En gaan we daar rond een uur of 4, rond een uur of 4:30, 5 uur zijn we daar dan. En gaan we de vrachtwagen weer volladen voor de volgende dag. Nou, tegen die tijd dat je thuis bent is het zo'n 6 uur. Dus dan hebben we een dag erop zitten van 5 tot 1800. En dat is nou toch wel een 12-urige... dan wel 13-urige werkdag. En de volgende morgen weer om 4 uur op. En om 5 uur weer gaan rijden. Dit is dan ongeveer weer het einde van dit korte filmpje. Ik wil iedereen weer bedanken voor het kijken en eventuele reacties. Ik hoop dat het weer een mooie zomer gaat worden. En als je nog niet geabonneerd hebt, druk dan even op de knop om te abonneren. Dan krijg je gratis een melding dat er weer een nieuw filmpje is. Altijd leuk. Dus ik zou zeggen, tot de eerstvolgende videofilm. 2 april zal ik vertrekken. Dus rond een week na 2 april komt de eerste vaarvideo weer uit. Blijf erop letten. Dankjewel. Ja, en vanuit deze omgeving, waar ik voorlopig nog niet hoog hoor te zijn, groet ik toch al mijn abonnees en tot de volgende film.